Elke appel geeft je een superkracht. Zo kan ik deze boom hier zo hakken. Alleen heb ik natuurlijk nog geen appel. Maar hier ergens bij deze boom. Ligt een speciale kist. En in die kist zit een woordappel. En al eet je de woordappel voor de houtappel, krijg je superveel hout. In de chat staat ook hout voor jou. De volgende appel is nog specialer. Dit is namelijk de emerald appel. Deze kan je alleen maar vinden in villages. Alleen, waar moet ik hier een village vinden? Oh, dat is zo moeilijk. Ik zou hier zomaar eens omhoog kunnen gaan. Misschien dat ik daar een village kan vinden. Je weet maar nooit. Oh, hallo. Oké, ik zie wel heel veel bloemetjes. Heel veel kippen. Alleen hebben we aan bloemetjes en kippen niet zoveel. Wow, wat is dat? Daar is een geheim portaal. Misschien dat we daar wel een andere appel kunnen vinden. Maar ik wil natuurlijk ook nog steeds de emerald appel. Ik begin langzamerhand wel een beetje honger te krijgen van al dat bergklimmen. Maar ik weet zeker dat we hier een appel kunnen vinden. Er is namelijk ook een speciaal... Auw! Dat deed pijn. Zit dat nou onder de sneeuw? Oh, en het wordt ook donker. Maar oké, dat terzijde. De appel die je bij een portaal kan vinden is namelijk een obsidian appel. Ik hoop alleen ook dat hij ook... Auw! In deze kist zit. Die sneeuw doet zoveel pijn. Hoe kan sneeuw zo heet zijn? 3, 2, 1, kom op. Ja, hij zit erin. En wat nog meer? Een zwaard met fire aspect 2. Een golden helm met daarop mending, waardoor die bijna nooit kapot gaat. Een gouden appel. Oké, die is echt het minst speciale nu. Obsidian en een obsidian appel. Deze is zo sterk. We hebben alleen net niet genoeg obsidian om het portaal te maken. Oh, waarom moet het nou ook donker worden? Ik heb mijn helm tenminste opgedaan. Al eet je de obsidian appel, maakt het jou zo onbreekbaar als obsidian zelf. Je kan dus nooit meer damage krijgen. Dat is geweldig. Dit is misschien wel een van de sterkste appels ooit. Ik hoop alleen dat het werkt. Ik heb wel een berichtje. Je krijgt vanaf nu geen damage meer, staat er. Betekent dat dat ik van deze berg kan springen zonder damage te krijgen? Ga ik het wagen? Ik denk het wel. In 3, 2, 1. Let's go, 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 go. Oh, het werkt. Ik heb geen damage. Kan ik dan ook gewoon deze bijen boos maken? Kom dan, steek me dan, steek me dan, steek me dan. Oh my god, ze kunnen me niet eens steken. Het doet me niks. Ik kan gewoon niet dood. Maar waar is de emerald appel? Ik moet nog steeds een village vinden. Wist je dat er ook een diamond appel is? Of zelfs een ender dragon appel? Hallo creeper, hoe is het met jou? Ga dat... Hij ontploft niet eens. Hij durft niet eens te ontploffen, omdat het toch geen nut heeft. Hoi skeleton, doei skeleton. Oh, volgens mij is de creeper dood. Ik heb namelijk wel een achievement gekregen. Echt waar, het is nog nooit zo moeilijk geweest om een village te vinden hier. Oh, hallo daar meneer de zombie. Hoe is het met u? Kijk dan, ze kunnen me helemaal niks doen nu. Dankjewel, die is dood. Eindelijk is het zover. Het heeft zo lang geduurd totdat ik deze village heb gevonden. En er staat hier een iron golem. Oh, heeft er iemand van jullie toevallig een emerald appel in een kist? Er staat hier niet eens een kist in dit huis. Hier dan? Oh, ook niet eens. Die man ligt te slapen. Sorry. Volgens mij heb ik hem bijna wakker gemaakt. Ik heb ook eten nodig. Gelukkig kunnen we verbranden of kunnen we gekookte porkchop in één keer krijgen door dit zwaard. Wat is supergoed vult in één keer. Hier is ook geen kist. Oh, trouwens, ik moet wel de deur dicht doen. We lopen hier namelijk... Ah, creeper! Heel veel zombies rond, zou ik net zeggen. Maar er zijn ook creepers. Oké, die is ook aan het slapen zonder kist. Hij heeft ook geen kist. Oh, waar zijn alle kisten gebleven? Hier ook al niet. Oké, dit zijn dus huizen waar geen kisten zitten. Misschien in dit huis? Nee, ook niet. Oh, hallo daar. Wat hebben we hier? Ik zie hier een kist. Maar zal dit dan een kist zijn met een speciale appel? Dan gaan we dan in 3, 2, 1. Ja, hij zit erin! De emerald appel. De emerald appel zorgt ervoor dat elke 1 minuut een iron golem bij je spant. En die het dus zal beschermen. Daar gaan we dan. Kom op. Let's go. Die appel heb ik opgegeten. Zouden er nog meer huizen met kisten zijn hier zo? Daar zit sowieso geen kist in. En ik word hier een beetje beschoten. Hallo, wat is er? Waarom schiet je op mij? Je kan me toch geen... Wacht, deed jij mij nou damage? Dat kan niet eens. Hoe doe jij mij damage? Oh nee. Oké, ik kan ineens wel damage krijgen. In dat geval is het inderdaad maar beter als ik even heb geslapen. Hier staat trouwens nog een kist. Wat zit er? Wacht, een iron appel maakt je Iron Man. Wacht eens even. Dus als ik deze appel eet, verander ik in... Wow! Wacht. Waar is mijn gouden helm? Die is gewoon weg. Maar ik heb nu wel super goede armor. We moeten snel op zoek gaan naar een woestijn. In de woestijn kan jij namelijk nog veel meer speciale appels vinden. In de woestijn zijn namelijk gebouwen zoals tempels en ook villages. Alleen denk ik dat we alle villages appels al wel gevonden hebben. Maar er zijn er nog zoveel die we kunnen vinden. We kunnen er nog eentje van de Ender Dragon vinden. We kunnen nog sowieso een gouden appel vinden. Een diamond appel vinden. Het is er
allemaal nog. Ik zie wat jij niet ziet. En de kleur is... Zand met oranje? Ja, dat klopt. Het is een desert tempel. Eindelijk. Dit is de plek waar wij nog veel meer appels kunnen ontdekken die ons superkrachten geven. Hallo? Is er iemand? Oké, ik heb gelukkig een pickaxe. Dan kunnen we hier naar beneden. Oké, ik heb nog maar één hartje. Ik was vergeten dat ik hartjes kwijt kon raken. Oké, laten we snel deze eten, denk ik. En deze, zodat ik niet meer ziek word. Oké, dit helpt wel. Alright, de pressure plate is tenminste weg. Hierin ligt niet zo heel veel bruikbaars, maar ik neem het wel mee. Hierin liggen 2 diamonds! En een enchantment boek! Dit is zo goed! Maar we komen hier natuurlijk voor iets heel anders. Voor de... Een diamond appel. Oh my god, dit is geweldig. En een zadel en emeralds. Superveel botten. Oké, die diamond appel zorgt er dus voor dat al kill jij een monster of een mob of wat dan ook. Kan dus ook een varken zijn, een koe, maar ook een zombie of een creeper. Dat je dan diamonds krijgt. Dat gaan we sowieso uittesten. Maar er is nog een kist met daarin een gouden appel. En die zorgt ervoor dat je de Midas touch krijgt. Ik weet niet precies wat dat inhoudt, maar ik weet wel dat Midas ervoor zorgt dat alles wat hij aanraakt verandert in goud. Is dat dan hiermee hetzelfde? Ik weet het niet. Laten we tenminste maar snel omhoog gaan hier zo. We moeten hier weg. Diamantappel. Laten we deze diamantappel maar eten. En wow, oh, wat gebeurt er? Wat? Dat was niet de bedoeling. Ik ben dood. Blijkbaar zorgt de diamantappel er dus voor dat je teleporteert naar de Nether. En ik word ook weer wakker in de village. Dat was heel jammer. Ik ben nu gewoon al mijn spullen kwijt. Er is nog één plek waar je de speciaalste appel kan vinden. En dat is de Ender Dragon appel. En dat is hier in de jungle tempel. Het probleem met een jungle tempel alleen is wel dat er iets is. Een jungle tempel kan namelijk vol booby traps zitten. We moeten dus goed uitkijken waar we heen gaan. Goed uitkijken voor touwtjes op de grond, boven de grond. Oké, hier is tenminste niks. Ik denk dat we hier naar beneden moeten. Oh nee. Ja, oké, daar hebben we tenminste een lampje. Wat is dit? Is dit een code? Oké, die omlaag, die omhoog. Zorgt dat ergens voor? Ik weet het niet. Ik hoorde wel wat afgaan. Oké, wat hebben we hier? Kan ik hier gewoon... Au! Dit is dus wat ik bedoel met booby traps. Hier zit gewoon een touw. Oké, maar daar zijn we tenminste voorbij. En ik zie hier een kist. Maar het lijkt erop dat die kist ook iets kan activeren. Oké, hier zie ik wel een touw. Oké, dus als ik op dit touw ga staan, dan schiet die af inderdaad. Oké, dat is duidelijk. Maar waar was die code dan voor? Wat opent de code? Opent die hier wat? Ik weet het niet. Die omlaag, die omhoog, die omlaag. Is er nu iets open gegaan? Ja, wacht eens even. Waar leidt dit naartoe? Hier zit een geheime kist. Het is me gelukt. Oké, wat zit hierin? Sowieso geen appel, maar wel een enchantment boek met Sweeping Edge 3, Loyalty 3 en Protection 3, wat een heel goed boek is. Oké, maar hier moeten we eruit zien te komen. Er is namelijk nog één kist over en die staat hier. Oké, Alex, daar gaan we dan. Oh my god, hij zit er in de Dragon Apple. En dan niet alleen, de Midas Touch zit er ook in. Die moeten we allebei meenemen, plus het zadel en ieuw, het verrotte vlees. Als eerst was ik super benieuwd naar wat er zou gebeuren als zouden we de Midas Touch Apple nemen. Dus laten we maar eten. En wat gebeurt er? Wacht eens even. Stond dat blok goud er? Wacht. Is dit echt? Alles wat ik aanraak verandert nu gewoon in goud? Oh my god. Ik kan zoveel goud krijgen als ik wil als alles zo verandert. Dit is niet normaal. Maar wat gebeurt er? Dan neem ik de drakenappel. Daar gaan we achter komen in 3, 2, 1. Oh my god. Ik heb een elytra. Ik kan vliegen. Dit moet ik uittesten. Dit moet ik uittesten. Let's go. Wow. Kijk, dat hele spoor van bloks achter me aangaan. Dit is niet normaal. Kijk hoe hoog al die blokken gaan. Oké, ik denk dat ik het build limit heb gereached. Oh, kijk deze hele sliert van blokken. Oké, mijn game loopt een beetje vast. Zoveel blokken komen er nu. En hij is gecrashed. Klik op een van de 2 video's die hier naast me kunnen zien staan. Die moet je gezien hebben. Doei.